Ja, zou iedereen even willen doorlopen? Doorlopen maar. Komt u er maar in. Doorlopen. Yes, hallo, goejoen, welkom hier alweer in de sale. Welkom allemaal in de zaal bij Epen Up Live Classic Gaming. We zijn al zo'n we zijn een druk on het game. We zijn al sinds 6:30 druk aan het gamen. Wie was hier al om 6:30 en is nog steeds bezig? Goed zo, helemaal goed. Wie heeft er iets aan, een t-shirt, een petje, een onderbroek met game merch? Kijk, heel goed. Alle gamefans hier, we zullen zien naar al die oude consoles, al die oude games. We hebben gasten die vertellen hoe games binnen, hoe dat hun leven beïnvloed had of hoe ze de wereld beter met meidje. En we hebben hier Joris, die zit hier al de hele joen. Joris, kom eens even wat heger. Joris had een verschrikkelijke opdracht om de hele joen Red Dead Redemption 2 te spelen. Applausje voor Joris. Mensen in de zaal, even een klein paar regels. Jullie hebben het een paar keer al van mij gehoord. Geen drankjes als je bij de consoles of de game bent. Gewoon geen drankjes erbij. Je gooit een keer wat om omdat je stom bent. En je gaat met een hele dure rekening naar huis. Dus niet doen. Respect voor de consoles. En ga gewoon lekker gamen. Ga gewoon lekker door. Als je niks van mij wil aantrekken van onze gasten, prima. Als je het wel leuk vindt wat onze gasten te vertellen hebben, mag je dat ook laten weten. Door bijvoorbeeld even te klappen of een vraag te stellen. Als je dat zou willen. Gewoon even een handje steken. Welkom allemaal. Nou kijk, jullie kunnen het. Helemaal goed. We gaan eerst even naar de man aan wie we dit allemaal hebben te danken. Toch wel. En, want die heeft alles uit zijn mancave, nou niet eens alles, maar een heleboel uit zijn mancave hier naartoe gehaald, waardoor jullie kunnen gamen. Dames en heren, even een applausje voor Marvin Dramsma. De man achter al deze consoles. Marvin, hoeveel procent van jouw mancave is nu leeg? Gelukkig 20% nu, denk ik. Dus er is gewoon nog 4 keer zoveel aan games en consoles in jouw mancave? Helaas wel, kwam ik vanmiddag achter, ja. Het is wel heel veel. Kom je dan. Hoe is dat zo allemaal gebeurd, deze hele verzameling? Ja, zullen we het midlife crisis noemen? En ik hou niet van motoren, dus ik denk ik ga weer lekker mijn hobby opnemen in arcades, want dat is fantastisch. En oude computers, oude spelcomputers. En je zegt hobby weer opnemen, dus jij was zeg maar tussen 80 en 85 gewoon al achter deze kasten te vinden? Ik was weg, ik was compleet weg, 80, 85. Alleen maar hier achter die computers en gamen. Ja, sorry leraren. Ja, we gaan even hier een rijtje af, want als ik even bij zou mogen, blijf gerust zitten hoor. Want laten we hier eens beginnen. Wat heb je zo al meegenomen? Moeten we even kijken of de camera het ook. Kom maar naast mij staan. Kom maar hier aan deze kant. Hier al. Ja, sorry, want dan kunnen we het mooi zien. Ja. Wat hebben we hier op het hoekje? Ik heb van alles meegenomen. Dat is de Xbox. Dat is alweer wat het nieuwer type spelcomputer, zeg maar. Dat is net na 2000. Dan heb ik een Vectrex. Dat is wel een fantastisch mooi apparaat. Er zit het beeldscherm ingebakken en werkt met vectoren. Die is redelijk zeldzaam. En hoe zeldzaam is redelijk zeldzaam? Ja, redelijk zeldzaam. Ze zijn er, maar ze zijn erg gewild en erg duur aan het worden. Maar het is wel een van de meest fantastische systemen. Kan je even zeggen als je dit gaat verkopen op eBay? Ja, alles is te koop. Ja, maar wat vang je er dan voor? Dat varieert van 300 tot 400 tot 500 euro. En zit er een doos omheen, is het 600. Nice. Wat hebben we hier? Dit is weer ook een redelijk zeldzame. Dat is de Atari Jaguar. Dat is een compleet geflopte console in de nadagen van Atari. Daar zijn er heel weinig van verkocht. En daarom is die juist interessant, omdat voor verzamelaars met name. Er zit een goede geschiedenis aan. Dat was de eerste 64-bit spelcomputer. En toen mensen nog geen flauw idee wat bits waren, maar het was 64 was meer dan 32. Dus die moeten we hebben. Maar het is gewoon een heel slecht ding, zeg maar. En, waarom floppen consoles? Omdat ze niet goed in elkaar zitten of omdat ze voor hun tijd vooruit zijn? Dat heeft te maken met de marketing, met het gameaanbod, de concurrentie vooral, prijzen, dat varieert. Laten we eens kijken waar hier nu op gespeeld wordt door deze jonge dame. Welke is dit en wat speelt zij? Dat is de videopackcomputer van Philips, de G7000. Die is ook in Amerika uitgebracht, maar dit is de Nederlandse versie, de G7000. Ze speelt Qbert.
Deze was ongeveer tegelijkertijd met de Atari 2600 op de markt. Maar dit is echt een waanzinnig slecht apparaat. Het is... Maar waarom wil je hem dan hebben? Ja, dat vraag je aan een verzamelaar, waarom die iets willen hebben. Ja, dus het hoeft niet goed te zijn om te willen hebben als verzamelaar. Part of history, weet je wel. Het hoort erbij, het is gewoon een lelijk ding. Slechte spellen, slechte graphics. Maar je moet hem hebben. Het hoort bij de historie. Dan gaan we hier even naartoe, want dit is wel een klassieker die heel veel mensen zullen kennen wellicht. Kom er maar even weer naast me. Deze, hè? Ja, met het geweer. Ja, die hoef ik niet uit te leggen. Dat is de Nintendo Entertainment System, de NES, met Duck Hunt. Ja, die kent iedereen, want dit was echt een grote verkoophit. Dus ja, die moet je in je verzameling hebben. En het is gewoon een leuk spel. Nu zie je hier allemaal mensen die misschien wel jonger zijn dan dat de consoles zijn. Hoe kan het dat dat retro gamen bij jongere mensen zo populair is? Ja, geen idee eerlijk gezegd. Het is de puurste vorm van gamen. Het gaat niet om de graphics, het gaat om de spel. Het is een bepaalde stijl. Waarom vinden mensen de 50s leuk en rock'n'roll en punk en heavy metal? Het heeft allemaal een eigen handtekening. Dan gaan we even hier naartoe. Er wordt nou net niet op gespeeld. Deze wel. Dit is eigenlijk waar voor heel veel mensen het is begonnen, hè? Ja, voor mij ook. De Commodore 64. Het shirt ook aan. Ja, uiteraard. Ik ben een echte Commodore-fan, dus die moesten erbij. Wat is er zo geweldig aan deze machine? Nou ja, het is sowieso de meest verkochte huiscomputer. Hij was erg betaalbaar in die tijd. Er was gigantisch veel software voor te krijgen. Serieuze software, maar vooral veel spelletjes. En iedereen had er gewoon één. En ja, het is een van de betere computers. Is het ook de computer geweest die voor het eerst de tunes, het geluid, de muziek, waar die muziek veel beter was dan al die consoles daarvoor? Ja, dat vooral. Alleen is dat iets vrij laat ontdekt, zeg maar, dat die geluidschips die erin zitten, de SID, die wordt ook professioneel ingezet, dat eigenlijk wel een heel uniek ding was. Dat daar geluiden uitkomen waar je normaal gesproken een hele dure synthesizer voor nodig had. En dat zit in dat ding ingebakken. En als je hoort wat ze vandaag de dag uithalen aan tunes, dat is gewoon, ja, Jean-Michel Jarre, Eat Your Heart Out. Het is echt... En er worden ook nog steeds spellen voor gemaakt. Ik heb er eentje naast liggen. Ik kan laten zien. Ja? Laat me even zien daar. Ja. Ja, het is verdorie 2018 en er worden nog steeds gewoon nieuwe spellen van gemaakt. Compleet met dozen en cartridges. Alsof het 1985 is, weet je wel. En dit verkoopt ook nog als een malle. Dus dat is gewoon heel erg leuk. Die machine leeft gewoon en zal ook nog wel tientallen jaren blijven leven. Super, bedankt. We gaan zo nog even verder kijken bij de andere kast. Want daar heb je nog allemaal arcadekasten die je hebt meegenomen. Nu we toch bij de Commodore 64 zijn, wou ik even naar voren halen. Aten. Waar is Aten? Ja, daar komt hij. Kom er maar even bij. Dames en heren, Aten van der Meer. Laat je even horen. Hij komt u zelf ook nog wat dichterbij, hoor. Anders hebben we zo'n gat. Please step forward. We hebben al internationaal bezoek. Aten, jij hebt ook een shirt aan met het Commodore logo. En eigenlijk ik ook, want dit is Basic, Commodore 64. Wat is dat voor jou met die Commodore 64? Nou, eigenlijk in 84, 85 is daar mijn hele computerinteresse, gaminginteresse mee gestart. En waar heeft dat in geëindigd? Want je bent directeur en oprichter, eigenaar, wat dan maar ook, van Snakeware. Klopt. Softwarebedrijf. Kan je iets vertellen wat voor soort bedrijf dat is? Dat jullie in Snake zitten, hadden we ongeveer wel door. Ja, we zitten in Snake, Groningen, Amsterdam, New York. En we bouwen allemaal e-commerce, digitale producties. Dus websites, webshops, narrowcasting, al dat soort zaken. Bedrijf van nu 55 mensen groot. En eigenlijk gestart als klein jochie demo's maken op de Commodore 64. Wat is een demo maken op de Commodore 64? Want je hebt dus bestaande games. Er waren ook tekstverwerkingsprogramma's. Wat is dan demo's maken? Nou, wat wij als kleine jochies 12, 13 jaar heel gaaf vonden, was op zo'n machine gewoon kijken van wat kan ik uit zo'n processor met algoritmes en met graphics, dus met tekeningen en ook met animaties, andere zaken, muziek. Gewoon voor demo's maken, mooie presentaties maken en die zetten we dan op disketten en die distribueerden we om tegen andere groepen te laten zien van kijk, dit kunnen wij als Snakers uit de Commodore 64 halen voor gave kleuren en geluiden en dus demo's maken en elkaar battelen wie dus de mooiste demo's kon maken. En dit was natuurlijk pre-internet, kan je haast niet meer voorstellen, maar hoe werd dat uitgewisseld? Nou, dan ging je naar feestjes waar je elkaar opzocht, in Friesland, in Nederland, en dan ging je gewoon diskettes eerst uitwisselen. Later ging dat via BBS, dus bulletin boards, dan kon je het al digitaal uitwisselen, ook nog
pre-internet. Eind jaren 80, begin jaren 90. Dat is ook een soort met inbellen, hè? Ja, dan moest je echt inbellen met dat, misschien op het internet moet je maar eens op googlen, de inbelsound. En als je dan connectie had, dan kon je gewoon het internet op, maar dan alleen naar vaste pagina's. En je zegt zo duidelijk, daar is het voor mij begonnen, wat ik nu doe. Dus nu heb je een bedrijf met allerlei vestigingen. Leg eens uit wat dan die link is tussen daar misschien wel op zolder zitten bij je ouders en die Commodore 64 allemaal uitpersen en nu zo'n bedrijf runnen. Nou, voor mij was er gewoon de passie voor wat technologie zo'n machine onder de motorkap voor mogelijkheden zou brengen voor mij als persoon. Er ging gewoon werkelijk een nieuwe wereld voor mij open. En mijn vader had ooit voor die keuze gestaan van moet die computer er komen of gaan we op vakantie? Nou, het werd gelukkig die Commodore 64 kopen. En hij dacht, misschien wordt mijn zoon wel een briljant programmeur. Nou, hij had het helemaal mis, want ik kan nog niet ik heb ook programmeurs mee, collega's. Die lachen mij nu alweer uit, want ik kan niet zet je hand nog eens op. Hij kan er echt niks van, hè, programmeren. Nee, dat is duidelijk. Dus het programmeren werd hem niet, maar ik kon wel die machine doorgronden. Turbo's erop bouwen en dingen gaan kopiëren. Dat vond ik dat toen nog kon. En dat distribueren onder het motto, als het waard is om te spelen, is het ook waard om het bij V&D of de Dixons te kopen. Ja, dus jullie zetten je demo's voor games die je gecrackt had, zodat je niet hoeft te betalen voor de game. Dat was het hele idee. En wat het heeft nu te maken met directeur van een bedrijf zijn en natuurlijk niet willen dat jouw product wordt gecrackt, noem maar op. Nee, maar dat was in zo'n... eigenlijk... Het is je vergeven, hoor. Oh, dank je dat het vergeven is. Maar dat was in zo'n eerste periode eigenlijk net als met het internet in 94, 95. Het was nog vrij anarchistisch. Maar dat betekent wel dat alles mogelijk was, dat er energie in zat, dat er passie in zit. Nou, dat is wat Snakeweb vandaag de dag ook in zich heeft. Gewoon energie. En gewoon met alle technologieën kijken, wat kunnen we ermee pionieren, wat kunnen we mee innoveren. Wat kunnen we met gaming en gamification doen om weer die volgende talenten op te leiden en daar het bedrijf verder mee te bouwen. Zijn jouw beste programmeurs en de beste mensen die je in dienst hebt, hebben die ook een gaming achtergrond of zijn dat gamers? Nou, zeker weten. Er zijn 2 hier aanwezig. Die gaan we daar niet in betrekken. Vinden ze minder leuk. Maar ja, er zijn heel veel programmeurs die ook gewoon heel erg van gaming houden. Want heel veel innovatie begint gewoon bij gamers. Leg eens uit. Nou, gamers zijn heel precies, zijn heel eager, willen de nieuwste technologieën, nieuwste games gewoon helemaal doorgronden. Maar die hebben ook als eerste in de gaten of iets het wel of niet doet, of het gaat werken. En dat wordt vervolgens weer doorgepost naar het grote consumentenleven, maar ook naar het bedrijfsleven. En dat gaat meestal in 3 tot 7 jaar. Dus gamers lopen gewoon voorop. Dan komt de brede consument en vervolgens komt het bedrijfsleven daar een beetje achteraan gehobbeld. Dus eigenlijk wil je die mensen gewoon in dienst hebben omdat zij weten wat er allemaal kan en staat te gebeuren? Ja, die voelen gewoon of een interaction design, of dat klopt. En of intuïtief een app op een telefoon, als je het daarover zou hebben, of dat gewoon klopt. Ja, als je snapt hoe gaming goed werkt, het moet snel, het moet accuraat, het moet gaaf. Ja, als je die mensen gewoon in dienst neemt, die kunnen je bedrijf gewoon verder helpen. Denk je dat het genoeg gewaardeerd wordt? Want je ziet vaak, bijvoorbeeld in traditionele media, waar we onszelf er even niet toe rekenen, dat als het over gaming gaat, wordt gelijk de vraag gesteld, ja, hoe zit het met gameverslaving? Dat wordt eigenlijk altijd bijgezocht. Of wordt het daarmee eigenlijk onderschat? Of snappen ze het gewoon niet? Nou, het wordt onderschat, ze snappen het niet. Want juist zou ik daar focus op willen leggen. Want als je gaat kijken naar beroepen van overmorgen steeds grafischer worden, dat het steeds meer gaat over virtualisatie, over mixed reality. Namelijk niet meer achter een computer dit doen, maar met werkelijke graphics, beelden in de ruimte. Dingen kunnen repareren, dingen kunnen bouwen, dingen kunnen doorgronden. Zou je juist gamers daarin in de voorhoede kunnen zetten. Want die kunnen op die manier gewoon werk voor je doen. Wat we vandaag nog denken dat als programmeur met typen gaat morgen met graphics. Dus al die ouders die zeggen, kom jong, stop eens met gamen en ga eens naar buiten. Zou jij willen zeggen, laat die jongen lekker binnen zitten? Nou ja, het moet ook natuurlijk zo zijn dat je lekker vitaal blijft. Maar een advies is van, misschien is die wel zo goed in een bepaalde routine dat hij een hele goede tester voor een bedrijf kan zijn. Misschien is hij wel zo pixelprecies dat hij een fantastische frontender wordt. Misschien kan hij bepaalde analoge zaken wel zo combineren dat hij uiteindelijk heel goed inzetbaar is voor een bedrijf zoals een digitaal mediabureau als Snakeweb. Even hier, wat is jouw favoriete game die hier is? Nou, ik heb net die Vectrix gespeeld, wat Marvin zei. Dat vind ik wel heel gaaf, met vectoren een game spelen. Maar de mooiste machine vind ik toch Pac-Man, omdat dat gewoon heel simpel is, maar fantastisch loopt. Dus het zit niet altijd in de meest mooie graphics en de meest zware computer. Maar het zit gewoon in playability en fun. En dat heeft Pac-Man. Daar gaan we zo nog even kijken. Maar Marianne, waar ben jij? Ja, hier. Ja, we hebben natuurlijk nu gesproken met alle
we gaan natuurlijk nou praten met de professionals. Maar hoe zit het eigenlijk met de gamers zelf? Ja, hoe zit het met de gamers zelf? Alle kijken spannende kopjes hier. Hè? En we hebben ook correct 2 mannen aan het woord houden. Leek mij wel even leuk om je bij de vrouwen te zien. Dames, mag ik tussendoor even storen? Jawel. Wat is jouw naam? Sandy. En wat speel jij? Ja, Defend Your Castle. Ik heb het echt nog nooit gedaan. Maar ja, we moeten elkaars kastelen, zeg maar, ja, kapot maken volgens mij. Dus. En ben jij een echte gamer? Nou, ik game soms, maar niet echt heel vaak. Dat valt nog mee. Maar ik vind het wel echt leuk om te doen. En wat speel je? Nou, Als je dus gamet. nou, het leukste spel om te doen vind ik World of Warcraft. En je moet kastelen kapot maken. World of Warcraft. Dat is ook wel een beetje... Ja, dat is ja, zeg maar online gamen met allemaal mensen. Heb je tasks en zo. Die moet je voltooien en levelen. Dus kan je niet echt vergelijken, dat totaal niet. Nee. Bevalt dit nou? Classic gamen? Ja, het is gewoon leuk om een keer weer te doen. En wat heb je allemaal nog meer gespeeld? Ja, ik weet niet hoe het heet, maar ja, je had zo net ook een spelletje, zeg maar. Dan moest je atletiek rennen. En dan moest je nou ja, over bepaalde obstakels heen springen, verspringen, zo, dat soort dingen. Maar ja, we zijn er nog eigenlijk nog maar net, dus nog niet heel veel gedaan. Genoeg te spelen nog. En jij, ben jij een echte gamer? Beetje. En jij speelt nu samen met haar dit. Maar wat heb je nog meer gespeeld? Nu, hier. Ja, ik heb dit even geprobeerd. Ja, we zijn hier ook nog maar net, inderdaad, zoals jij net zei. Dus ik heb er niet heel veel gedaan. Dus jij hebt ook nog genoeg te spelen. Ik ga nog even een stukje verder, want ik zie hier sport. Er wordt hier getennist. Mag ik even storen? Oh ja, tuurlijk. Ja, Wat is je naam? Dennis. En Dennis, jij bent aan het tennissen. Ja, klopt. Dat probeer ik. Fervent gamer. Ja, dat wel. Heb je al veel gespeeld hier nu? Valt op zich wel mee. Het is nogal druk, dus het is even kijken waar is ruimte, waar kan ik aan meedoen. En wat speel je normaal? Normaal speel ik meer op de PC. Oh. En hoeveel uur per week? Geen idee. Een stuk of 10 uur per week. 10, 20. Behoorlijk fanatiek dus. Jawel, ja. Ik zie dat hier ondertussen mensen zijn weggelopen, omdat ik langskom met de microfoon volgens mij. Dat is nogal spannend. Hier worden vogels neergeschoten. Ja, met Duck Hunt. En heb je dit eerder gespeeld? Want je lijkt er vrij goed in. Nee, eigenlijk niet. Dit is de eerste keer dat ik het aanraak. Schiet je in real life? Nee. Oké. Game je meer? Ben je een echte gamer? Ja, ik was meer een echte gamer. Nu is het op een laag pitje, maar ik wil het wel weer oppakken. En dat ga je nu met een classic game oppakken. Ja. En hoe ver ben je nou? Want hoe werkt het precies? Je moet die eend neerschieten? Ja, klopt. En per ronde zijn er dan een bepaald aantal eenden die je moet neerschieten. En elke ronde wordt sneller dat die eenden wegvliegen. En word je hier nou niet, want ik vind het, ja, je schiet eenden neer. Word je hier nou niet agressief van? Nee, echt niet in ieder geval. Oké, gewoon voor de leuk. Goed, ja, er zijn hier nog veel meer spellen. We gaan straks natuurlijk nog even meer bij mensen langskijken. Jacco? Ja, hier ben ik. Ja, Dames en heren, mag ik even van u allemaal de aandacht? Want we gaan even iets proberen in een hele groep van gamers. En daar heb ik voor nodig dat u even stil bent. Want bij Iepen Up Live houden wij enorm veel van poëzie. En het is heel erg leuk voor de dichter als er ook naar hem wordt geluisterd. Dus even een zen- en rustmomentje. Even wat verbeelding. Mag ik u applaus en even stilte en aandacht voor Bramses. Dank u wel. Ik ben Bramses en toen klapte de stilte erin. Aandacht gekregen toen ik aangaf dat ik er mocht wezen en er ook was. Mijn lichaam vervreemd, kaken op elkaar, versteend, maar ik was er. En u ook. En dat u er mag zijn. Het brengt ons hoger en hoger en nog worden we groter in lengte. Maakten een bende ervan. En als de steen breekt, is hij nog steeds. Ik denk ik. Door de streepjes te weten en daar binnenin met bloed te zweten, gaat toch eens leven als een kind die binnenin bloemen vindt. Koprollen en in verschillende willetjes dollen en zo'n kind die op zijn kleine trekkertje het weggetje vindt.
De oppas past wel op. Dus stap ik af van mijn trekkertje en geef mijn binnenste bloemetje. Ik pas nog op voor het oppassen en volwassen rollen, dus was ik mezelf maar, ook al is dat soms lastig, dacht ik te denken. Weer een trap op om te ontsnappen aan de drap en de blubber, want daardoor verzand ik verder het zand in en wacht ik tot de lijnen weer wat op grenzen lijken. En blijvend zijn we te redden in ons eentje, uit ons eigen steentje. Applaus voor Bramses. Geweldig gedaan. En gaat u gerust verder, want we gaan nu even wat geweldige herrie maken. We zijn heel blij dat hij hier is. Hij staat daar op het podium. Het is Caron met zijn Acid House, Acid Techno. Geef het op voor Caron. Wauw, applaus voor Caron. Hij komt zo meteen nog even terug. Dankjewel Caron, of dankjewel Marcel, of dankjewel Marcel Caron.
Mijn volgende gast staat hier al klaar. Kom er even bij, dames en heren. Even applaus voor Frank Bosman. Nou, het is duidelijk een gamer. Baard, bril, net als mij. Zelf betaald allemaal. Zelf betaald. Frank, jij hebt een bijzondere titel. Zou je die even kunnen vertellen? Ja, ik ben de enige game-theoloog van Nederland. Oké. Even voor de mensen die niet weten, wat doet een theoloog? Wat ik doe is dat ik op zoek ben naar allerlei sporen van religie in videogames en in films en in boeken, maar voornamelijk in videogames, want die zijn gewoon het allerleukst. Dus ik zoek naar religie in videogames. Ja, want als je een opleiding theologie doet, zou je ook dominee kunnen worden? Ja, ik ben Rooms-Katholiek, dus in mijn geval zou dat priester zijn, maar ik ben getrouwd en je weet, in de katholieke kerk een beetje ingewikkeld. Ik ben zelfs voor mijn vrouw van het seminarie afgegaan, dus ik blijf gewoon leek. Oh, het was eerst wel de bedoeling dat je pastoor zou worden. Ja, ik was een net mistinaatje. Je kent dat wel met alles erop en eraan. Toen zat ik lekker op het seminarie om priester te worden. En toen kwam mijn prachtige, rubeske, roodharige vrouw eraan. Ja, toen was de keus makkelijker. En toen zei ik tegen haar, mag ik wel blijven gamen? Toen zei ze, schat, jij mag blijven gamen. Ik zeg, zo'n vrouw vind ik nooit meer. Toen ben ik met haar meegegaan. Geweldig, fantastisch, gefeliciteerd. Dat willen alle single gamers hier wel natuurlijk. Goed, dus laten we eens beginnen. Daar staat ze trouwens. Hallo. Ja, klopt, je hebt gelijk. Prachtige vrouw. Zwaai nog eens. Ja, kijk. Ja, is even in beeld vastgelegd voor het nageslacht. Is God een gamer? Want het is een soort SimCity, hè, die hele schepping. Ja, nou, ik denk dat als God handen had gehad, dan had hij niks anders gedaan dan te zitten gamen de hele dag. Want het is gewoon een goddelijk leuke bezigheid om te gamen. Maar ja, God heeft geen handen, dus een beetje lastig voor hem om te gamen. Hetzelfde geldt als hij handen had gehad, had hij ook bier gedronken. En als God een rest van zijn lichaam gehad, dan had hij seks ook hartstikke leuk gevonden. Maar ja, geen lichaam, een beetje lastig. Maar als Jezus nu geleefd had, die had wel een lichaam, had hij vast ook gegamed. Oké, leg eens uit waarom. Nou, omdat ik denk dat gamen een van de allerleukste bezigheden is die je kan hebben. Kijk, je kan wel naar een film kijken, je kan een boek lezen en dat is hartstikke leuk, hartstikke goed. Maar die film speelt zonder dat je ernaar kijkt. En dat boek ligt er te zijn zonder dat je er wat mee doet. Maar als jij niks met die game doet, dan staat die game stil, hè? Dus voor een game moet jij er zijn om die game tot leven te wekken. Zonder jou bestaat die game niet. En dat vind ik het bijzondere van het medium game. Je zegt, ik ben op zoek naar sporen van religie in games. Laten we een game nemen die iedereen kent. Pac-Man. Wat is het spirituele in Pac-Man? Ik heb van Pac-Man een heel aantal leuke interpretaties gehoord. En ik was op een gamecongres in Dundee in Schotland. En dan was er een theoloog. Of juist geen theoloog, een socioloog of zo. En die wilde grappig zijn. En die zegt, Pac-Man is eigenlijk een simulatie van de Rooms-Katholieken. Dus ik dacht, ik ben de enige Rooms-Katholiek in de zaal. Doe eens een poging. Hij zei, ja, want katholieken rennen allemaal hostietjes na. Oké, ja, dat zou je kunnen voorstellen. Maar noem dan eens een game waarvan die misschien wel veel mensen kennen. Waarvan je zegt, het heeft duidelijk elementen die je ook vindt in religie, in verhalen, in heilige boeken. Nou ja, het bekendste voorbeeld is denk ik Far Cry 5. Die hebben misschien heel veel mensen al gespeeld. En dat gaat over een christelijk geïnspireerde doomsday-secte. Die compleet geflipt is en met geweren en bijbelteksten probeert mensen te bekeren. In de Assassin's Creed-serie komt religie heel veel voor. In The Rise of the Tomb Raider. Zelfs in een game Metal Gear Solid 5 komt er één momentje voor. En als je heel goed oplet, vind je er ook een citaat uit het Johannes-evangelie in. Child of Light, ook van Ubisoft. Sterft van de religieuze verwijzing. In games kan je ook vaak kiezen, ben ik goed of slecht? Ja. Is dat ook iets wat gewoon eigenlijk al in van de eerste kleitabletten met legendes erop tot nu toe gewoon een menselijk thema is en je dus daarom ook in games ziet? Ja, dus inderdaad, heel veel games, bijvoorbeeld Bioshock, ben ik altijd een hele leuk, beetje oude game, maar ik vind hem nog steeds hartstikke leuk. En dan moet je kiezen of je de kleine zusjes oogst, dan krijg je heel veel punten, of dat je ze redt en dan krijg je minder punten. Dus de game zegt eigenlijk tegen je, lekker die zusjes afmaken, want dan krijg je meer punten. Waar het hele verhaal gaat over, van die game, het christendom, altruïsme, versus het hyperkapitalisme van Ayn Rand. Dat is, je moet zo egoïsme, je moet voor jezelf kiezen. Dus die game laat jou als speler eigenlijk een beslissing nemen. Hoor ik meer bij het iets over hebben voor de ander van het christendom of alles voor mezelf van het hyperkapitalisme. Dat is een mooi voorbeeld, vind ik. Wat je vaak ziet is dat christelijke groeperingen, vooral in Amerika, als iets populair is, gaan ze het nadoen. Dus dan gaan ze hip-hop maken of metal. Zijn er ook christelijke games en zijn die eigenlijk goed? Ja, nee. Dus ja, er zijn games gemaakt van en voor christenen. Maar die zijn vaak van een ontzettend slechte kwaliteit. Echt niet om aan te zien. Hoe komt dat?
Ja, dat komt namelijk omdat, kijk, wat christenen vaak doen. Je hebt nu ook het Vaticaan, hè? Die heeft nu een nieuwe Pokémon Go-kloon. Die heet Go Jesus Go, weet ik veel. Dan moet je heiligen verzamelen. Dus wat christenen vaak doen, is te pakken een spel wat heel erg werkt. En ze gooien er een paar heiligen en een paar bijbelcitaten over. En dan zeggen ze zo, klaar, dit is een game die iedereen leuk vindt. Maar ja, zo werkt het natuurlijk niet. Vorm en inhoud van een game moeten wel bij elkaar passen. En als de bedoeling is om zoveel mogelijk monsters te vangen, kan je van die monsters niet in één keer heiligen maken. Dat blokkeert in je hoofd. Dus games voor christenen, van christenen, gewoon niet doen. Laat gewoon een commerciële studio een prachtige game maken. En stop daar nou eens een keer een paar intelligente, filosofische, religieuze thema's in. Werkt veel beter. Child of Light van Ubisoft. Werkt fantastisch. Is er ook een game waarvan je zegt, die speel ik niet, want het is zo tegen mijn gevoelens, mijn religieuze gevoelens, waar ik in geloof, waar ik voor sta. Dat gaat me gewoon veel te ver. Nou ja, als theoloog ben ik natuurlijk een academicus. En als academicus heb ik geen gevoelens. Dus nee, ik speel alles. En nu even als mens. Ik ben nog geen game tegengekomen waarvan ik dacht, die kan ik niet spelen. Nee. Ik speel alles wat los me vast zit. Helemaal goed, wat speel je nu heel veel? Ik ben net klaar met Assassin's Creed Odyssey. Ik ga verder met The Shadow of the Tomb Raider. En ik verheug me op Darksiders 3. Fantastisch. Dames en heren, applaus voor Frank. Geweldig, dankjewel. Als je meer over wil weten, je kan dus gewoon ergens een baan krijgen waar je en theoloog bent en de hele tijd mag gamen. Dus heeft u nog religieuze gevoelens en bent u Rooms-Katholiek en wilt u graag gamen, u kunt uw hele familie blij maken. Marvin, waar ben je? Kom, we lopen nog even weer door naar de arcade games, want die staan hier natuurlijk ook uit de speelhallen, zoals iedereen ze misschien wel kent. Hallo, er worden hier tatoeages vergeleken, daar ga ik zo meteen aan meedoen. Ja, hartstikke leuk. Nou, het is hartstikke druk hier, we gaan even over de schouders meekijken. Wat hebben we hier staan op de hoek? Nou, hier hebben we een klassieke arcade shooter staan met vliegtuigjes. Heel erg Japans, moet ik zeggen. Wat is er Japans aan? Verschrikkelijk veel actie op het scherm waar je super reflexen voor moet hebben. Het is echt absurd. Absurde reflexen moet je hebben voor dat soort games. En van welk bedrijf is dit? Nou, dit is een all-in-one kast. Dus hier zitten 400 spellen in. En dat is gewoon custom made. Mensen kopen dit en hebben dan 400 spellen. Nou, dan gaan we even verder. Wat ik hier zie is wat hier nu wordt gedaan. Kom er even bij. Dit is natuurlijk wel een klassieker die nu wordt gespeeld. Wat hebben we hier? Ja, dit is, als ik me niet vergis, Phoenix of Galaga. Galaga volgens mij. Dat is een van de eerste shooters, zeg maar, een opvolger van Space Invaders. Space Invaders ging een beetje links en rechts en naar beneden. En dit is al veel moeilijker en intelligenter. En ik durf wel te zeggen dat hier al mijn zakgeld erop gegaan is vroeger. Dit was een van jouw. Waarom is dit nou zo'n fantastische game? Want deze jongen is ook, die heeft niet eens door dat wij naast hem staan. Ja, omdat hij gewoon ook wel heel challenging is. Hij is moeilijk. De graphics zijn redelijk mooi. Geen vraag het hem zelf. Het is, terwijl het toch heel simpel is eigenlijk. Ja, het is heel simpel. Maar de tijd waarin ik dit tegenkwam, zeg maar voor het eerst, was het gewoon een revelation. Je had verder niks en dan zag je dit. En het was zoveel mooier dan je Atari. Ja, je mag een gamer nooit storen, maar zeg eens, wat is zo geweldig aan deze game? Ik speelde het vroeger altijd al. Want mijn vader had altijd zo'n arcade-apparaat. En ik had weer zin om het een keer te spelen. Is het niet te simpel als je vergelijkt wat je allemaal met de PS4 kan doen en zo? Wat zei je? Is het niet te simpel als je ziet wat je nu ook allemaal moderne consoles kan doen, zoals de PlayStation 4, Xbox? Nee, want je kan altijd je highscore nog inhalen op dit spel. Of zo. Het heeft iets heel leuks en iets heel speciaals. En ook weer iets heel moeilijks. Succes. Dank wel. En dan gaan we natuurlijk hier kijken. Dit is natuurlijk al veel meer actie. Ja, dit is echt een mannenwerk, zullen we maar zeggen. Schieten. Schieten, tieten, helikopters, dat is wat mannen willen. En ja, dit is en fysiek. Je hebt echt ook iets in je handen, een gun. Je hebt een groot scherm waar een heleboel op gebeurt. In een van de eerste 3D-spellen die er toen was. En ja, dit is gewoon leuk. Ja, moet ik je van zeggen. Speel je dit nog vaak? Ja, dit is echt een van de kasten die mijn mancave het meeste aangaat. Ja, ik heb het net ook even gespeeld. Het is een shooter, maar het lijkt wel alsof het soort in een Mission Impossible actiefilm zit, hè? Ja, het is echt heel erg over de top shooter met echt karakters die de meest verschrikkelijke teksten uitspreken. Het is erg cheesy, maar het werkt gewoon. En als iemand spellen kan maken is het Namco wel, waarin je gewoon verder wil. Nog een keer, nog een euro. Dan gaan we hier nog even, want het zijn natuurlijk niet alleen heren die gamen, maar ook dames. Hier is een sniper aan het werk. Silent Scope.
Hier moet je de wereld redden, hè? Ja, hier moet je zeker de wereld redden. Dat lijkt me wel iets voor de dames, anders gaat mijn theorie van mannen natuurlijk overboord. Het mooie hiervan is dat je 2 schermen hebt. Je hebt het scherm, dat grote scherm wat je ziet. En je hebt het scherm in de sniper rifle. Waar je gewoon de details nog een keer ziet. Dus het is een heel erg gaaf spel. Dit was een van mijn eerste arcadekasten. En ik ben nog steeds heel erg verliefd op. Gewoon het fysieke. Ja, als je nou ziet hè, hoe mensen hier in de rij staan dit kunnen spelen. Hoe fysiek het is dat je een apparaat bezig hebt. Wat is er toch gebeurd dat die arcadekasten eigenlijk zijn verdwenen en we dit niet meer doen? Nou, gelukkig kan ik zeggen dat ze nu niet meer verdwenen zijn. Dat ze weer terugkomen in allerlei vormen. Alleen ja, wel heel gemoderniseerd. Maar op een gegeven moment had je dit thuis, kon je dit thuis spelen. En ja, waarom zou je naar een rokerige arcade gaan als je gewoon thuis op de bank met een biertje dit kan spelen voor niks? Maar als ik dit zo zie, denk ik, nou, zaaltje huren, kantoortje of een bedrijf, een pandje huren, kasten neerzetten, entree vragen, business. En dat zie je ook aan alle kanten gebeuren. Dat noemen ze barcades. Dus gewoon eigenlijk de neushoorn zoals het is. Gooi ze helemaal vol met arcadekasten. Die gratis te spelen zijn. En de omzet komt van de drank. En dat is echt een mega succes in Amerika en Engeland. Ja, en ik hoop er ooit in Nederland ook nog een keer eentje te beginnen. Ja. Nou, dan gaan we even nog naar deze kast. Want deze hier is ook erg populair. Lekker sporten. Ja, lekker sporten. Nou, dat is het ook. Want het is heel erg fysiek voor de polsen. Het is echt een polssloper. Het zijn een van de eerste populaire Olympische Spelen games. Waar je gewoon als een malle een joystick heen en weer moet slingeren om vooruit te komen. En je moet springen. Dus het is echt heel erg fysiek. En dit zijn echt de beste joysticks die je maar kan vinden. Anders waren ze al lang stuk. Dit is echt een game die je ook heel goed met z'n tweeën kan doen. Hoe doe je dat dan in je mancave? Stel die open en kan iedereen zo even langskomen dan? Ja, ik had geen vrienden, maar met deze spullen krijg je steeds meer vrienden. Dus dan komt het wel goed. Dus dan, Ja, want samenspelen is toch het leukste ook weer? Ja, dat is absoluut het leukste. Het competitieve ervan en elkaar in de weg zitten. En ja, echt spelen doe je samen. Ja. Doet het je dan ook heel veel plezier dat iedereen hier komt om op jouw machines te spelen? Ja, echt fantastisch, weet je. Want die dingen staan normaal gesproken in een beetje stoffige mancave. Waar alleen ik en af en toe eens iemand anders komt. En nu staan ze waar ze voor gemaakt zijn en worden ze bespeeld. En ja, weet je, auto's zijn om in te rijden, arcade-machines om mee te spelen. En ze staan hier op hun plek, absoluut. Geweldig, iedereen kan nog even mooi doorspelen. Iedereen kan terug in, want het over uren van jong gaan we terug. Dus zitten hier nou thuis en denken van ik wil verdikken nou ik heen. Dat kan, gewoon op fietsje stappen, in de bus stappen, naar Neushoorn komen, want tot over uren gaan we terug met het game. Dan is het oer, want dan maar vind ik weer naar huis. Mooi weer betiert, hè? Ik heb nog één dingetje voor je. De avond is nog lang en het bier vloeit rijkelijk. Ik wou je graag even een extra leven aanbieden. Geweldig, wat hebben we hier? Wat fantastisch. Dat is uit Ready Player One, de film. Maar extra life kan je altijd wel gebruiken, toch? Nou, die hebben we binnen. Al een theoloog en nu al een extra leven. Wat een gezegende avond vanavond. En als het allemaal zo mooi en spiritueel is, hoort er natuurlijk muziek bij. Dus we gaan naar onze hoge priester daar, Caron. Take it away, laat je horen voor Caron.
Applaus, Karom. Dank u wel. Zat je hem al zien hebben? Zit je hier op een big fuck off screen Red Dead Redemption 2 te spelen? Red Dead Redemption 2. Joris, ja, ik denk dat de camera even moet komen, want ja, anders dan zien we Joris op een rug. Ja. Joris, Guyoen, hoe is het? Goed, je komt wel op een slecht moment, want ik word net achterna gezeten door allemaal premiejagers. Waarom? Ja, ik heb net per ongeluk iemand doodgeschoten. Per ongeluk? Ja. Hoe kwam dat? Ja, je bent nu heel hard aan het weggalopperen. Ja, ik ga je toch even wat vragen. Red Dead Redemption 2. Een soort oneindige westernfilm. Is dat een beetje een omschrijving? Ja, ik denk dat dit wel de beste film die ik ooit heb gespeeld is. Ja. Waarom? Nou, omdat je eigenlijk... Ja, want er zitten missies in, hè, dus je kan andere gangs kan je aanvallen of je kan geld jatten, je kan banken overvallen. Alleen wat voor mij de game eigenlijk het meest bijzonder maakt, is gewoon dat bijna urenlang op dat paard zitten en gewoon dat landschap aan je voorbij zien trekken. Wat is zo fijn aan dit paardrijden? Ja, ik weet het is... Daar zit ik natuurlijk ook heel erg over na te denken, want het slaat natuurlijk helemaal nergens op. Maar het is denk ik een soort meditatie wordt het bijna. En het is, ja, ik bedoel, het is, als je zo ziet, dan is het ook gewoon echt levensecht bijna. Hè? Dus dat landschap, de zon gaat op, het gaat regenen, het is koud, alles kan. Er komen opeens dieren voorbij. Alles is bijna zo levensecht als het maar kan. Poept het paard ook? Ja, en je hebt het net gemist. Ik heb net voor het eerst gezien dat hij poept. Ja. Helaas, dat hebben we dan correct even gemist. Dit is een van Rockstar Games, is de Utjouwer hiervan. Die doggen er echt jaren oer om zo'n game te krijgen, hè? Ja, dit is volgens mij bijna 10 jaar na de eerste Red Dead Redemption. En daar hebben duizenden mensen aan gewerkt. Er zitten 1200 acteurs in die allemaal hun stem hebben uitgeleend en hun bewegingen. En er zitten iets van 500 dieren in. Het is echt, tot op het detail klopt het. Dus ze zijn hier zo'n 10 jaar mee bezig geweest? Ja. Dat kost veel, toch? Dit kost volgens mij tegen $1 miljard, maar dat hebben ze er in 1 weekend hadden ze dat er ongeveer al uit. Oké, dus even, het is iets minder dan, het is $1 miljard en dan in 1 weekend dat terugverdienen? Volgens mij hebben ze in 1 weekend $760 miljoen terugverdiend. 17 miljoen mensen hebben het meteen dat eerste weekend gekocht, waaronder ik zelf ook. En hij loopt nu nog steeds, dus de mensen zijn nog steeds aan het kopen. Dus ze hebben de investering alweer terug. Ja. Nu hadden we hier net een game-theoloog, die zag allemaal spirituele en religieuze dingen in games. Zie je dat hier ook in deze game terug? Ja, dit is een en al spiritualiteit. Of je het nou hebt over de strijd tussen goed en kwaad, dat zit heel mooi in deze game. Dus je kan echt de hele tijd kiezen of je iemand begroet, of iemand aanvalt, of iemand, hoe zeg je dat, robbed? Beroofd. Ja, beroofd. En er zitten gewoon ook af en toe, kom je mensen tegen die hulp nodig hebben. Het landschap, het is één grote spirituele trip eigenlijk. Nu zijn er heel veel mensen hier die juist die classic games spelen, hè, omdat dat zo leuk is, omdat ze het niet meer hebben. Hier zijn de graphics zo goed, je zegt net, dat is bijna levensecht. Is dat dan voor jou de charme dat levensecht, of kan je ook genieten van zo'n game met allemaal pixels? Ik kan heel erg genieten van pixel games, maar ik ben zelf
filmmaker en heb ook veel games gemaakt. En was altijd op zoek naar de balans tussen gewoon achterover zitten, wat je met film hebt. En juist dat interactieve met games. Wat de theoloog ook zei, je moet in actie komen. En dat is hier echt subliem samengebracht eigenlijk. Dus op dit moment is het voor mij de ultieme ervaring eigenlijk. Een meesterwerk. Voor zover ik dat mag beoordelen, is dit wel een meesterwerk. Ja. Even een typische vraag. Wat vindt de vrouw thuis ervan? Ik speel het als ze er niet is. Dus als ze al naar bed is of 's nachts dus vaak. Ja. Wat gaan we nu doen? We gaan even meekijken. We lopen nu ergens op de prairie. Ik zie daar een boerderij. Kan je daar veilig naartoe? Ik kan nu er veilig naartoe. Gaan we even kijken of er hier wat te beleven is. Je ziet daar ook een hert of een gems hier springen. Die zou ik kunnen neerschieten. Of een konijntje. Om te eten? Die kan ik dan eten, ja. Of die kan ik naar de slager brengen. En dan krijg ik weer geld voor terug. Ik kan hier paarden mennen. Dus ik kan een nieuw paard kiezen. Dat kunnen we wel even proberen. Dat is altijd wel... Sluipen naar het paard. Moet ik hem roepen. En dit is een van de leukste dingetjes die ik op internet tegenkwam. Er was dus er is ergens in het spel, want het spel is enorm, maar er is ergens een paard wat zo zeldzaam is dat je hem wil hebben. En er was een man die was urenlang op zoek naar dat paard en die was zo aan het mennen. En net voordat hij hem had, kwam er een eland van de rechterkant, beukte hem dood uit het spel. Dat komt ook voor in het spel. Ja. Ik ga toch even proberen dat zwarte paard, denk ik. Mooie Friese... Een mooi Fries paard. We zullen even zien dat het Fries kinder te griepen is. Oei, hij heeft je gehoord. Nu moet ik hem rustig maken. En dan, Oh, kijk, zie je daar. Gepakt door een hert. Gepakt door dat hert, ja. Wat een kuthert. Jongen. Ben je nu... Deed het zeer? Er zijn ook kinderen bij, hè? Deed het zeer? Wat zei je? Ja, heel erg zeer. Nou, ik heb dus dagenlang een eigen paard gehad. En dat paard moet je ook voeden. Je moet hem borstelen en zo om een band op te bouwen met het paard. En net in het begin van deze uitzending... door al het geluid hoorde ik niet dat ik werd aangevallen en is mijn paard overleden. Dus ik baal nog wel. Ik voel het nog echt heel erg hier. Wauw, nou, succes. We laten je even doorgaan. Mensen, kom gerust even erbij kijken. Joris Hoebe met zijn Red Dead Redemption. Maar, nou maar even weer naar Marianne. Even de andere arcadekast gamers aan het woord. Marianne. Iemand die heel jaloers is op Joris. Wat is jouw naam? William. En jij wilde eigenlijk dat ook heel graag spelen, hè? Ik zou graag wel Joris willen zijn, ja. Want jij bent vervent gamer. Ik hou wel van een gamepje op z'n tijd, ja. Wat speel je allemaal? Nou, ik speel op dit moment niks. Maar ik vind spellen zoals Splinter Cell vind ik wel leuk. En... Ik ben totaal geen gamer. Ik heb net aan jou verteld dat ik getetrist heb en gemario'd. Leg even uit wat het is. Het is een soort combinatie van schieten en je verbergen voor de tegenstander. Dat hij je niet ziet. Ja, ik kijk je een beetje glazig aan, want ik heb werkelijk geen flauw idee. Is er iets hier wat daarop lijkt? Nou, die een beetje. Dat zijn wel aardige shooters, dus ja, die twee kasten eigenlijk. En hoe vind je nou die classic gaming in verhouding tot wat jij speelt? Ja, nou, ik weet niet. Heb je hier al gespeeld? Ja. Wat heb je gedaan? Tennis. Tennis, oké. En heb je ook een Wii thuis? Nee. Oké, ja, anders kon je het daar... Ja, nee, maar ik tennis ook in het echt. En omdat ik geen Wii heb, kan ik het hier... Was dit mijn kans eigenlijk. En? Ja, leuk. Mooi. Wij gaan even naar de spelers. Ik ga eens even hier tussendoor. Staan er nog vrouwen te gamen? Ik zie hier iemand in een heel heftig shirt. Mag ik jou even storen? Mag ik jou storen? Je schrikt ervan. Wat is jouw naam? Michel. En wat voor spel ga jij spelen? Ik ben net klaar met Snake, ouderwets. Je hebt ouderwets gesneakt? Ja, ik kwam niet verder, maar... Heb je dat ook op je telefoon gedaan? Vroeger wel. Hoe was het op zo'n kast? Een stuk anders. Heel anders. Geen highscore verbeterd? Nee. Helaas. Ik draai me om. Want hier staat iemand ook heel fanatiek te spelen. Alleen, ik zie dat er game over brandt. Klopt.
Het gaat niet helemaal goed? Nee, nee. Wat is jouw naam? Yassine. Ik zag je net daar ook al heel fanatiek gamen. Jij hebt het hier wel naar je zin, of niet? Sowieso. En wat heb je allemaal gedaan? Of heb je ze allemaal al gehad? Dit vind ik geweldig. Dit wil ik nog even spelen. Dit wil ik ook nog proberen. Ik wil wel bijna alles wel proberen. En voor jou, zou er een speelhal in Leeuwarden moeten komen waar je dit allemaal kan doen? Sowieso. Want game jij thuis ook? Best wel veel. Wat is veel? Elke dag. En waar moet ik dan aan denken? Ja. Of game je de hele dag? Nee. Hangt vanaf wat voor bui ik heb. Oké. Nou, succes nog eventjes. Ik ga op zoek naar... Oh, Jacco staat gewoon daar. Jacco, wie heb jij bij je? Ja, ik heb hier Tim Laning van Grendel Games. Nou, mag ik die nog voorstellen? Ja, ik zet even aan voor de meesten thuis. Grendel Games, Leeuwarden gamebedrijf, werkt internationaal, doet veel aan serious gaming, maar ook aan leuke games. En jij probeert eigenlijk door gaming de wereld een beetje mooier te maken, toch? Ja, dat klopt. We proberen voornamelijk de toegevoegde waarde van spellen, mensen intrinsiek motiveren, in te zetten om sociaal-maatschappelijke problemen op te lossen. Daar gaan we even meer over horen. Dus als je dat interessant vindt om te horen, luister even. Tim Laning neemt even het woord. Geeft u even een power college over hoe games de wereld kunnen veranderen. Even applausje voor Tim. Hey, hoi. Bedankt dat ik hier mag staan vanavond. Ik vertel even in het heel kort wat ons bezighoudt met gameontwikkeling. De volgende slide kunnen we wel gebruiken. Ik wil het hebben over spel. Spel als methodiek, zeg maar, om mensen aan de slag te krijgen. Doe de volgende slide maar. Als je play opzoekt, zeg maar spel in het Engels op het internet, dan kom je deze definitie tegen. En die definitie zegt, nummer 1, engage in activity for enjoyment and recreation rather than a serious or practical purpose. In andere woorden, spelletjes spelen, dat doe je eigenlijk alleen maar voor je ontspanning en niet voor serieuze doeleinden. Daar ben ik het totaal niet mee eens. Als je iets verder naar beneden gaat, dan kom je terecht bij de noun en daar staat activity engaged in for enjoyment and recreation, especially by children. En dat is helemaal onzin, want dat betekent dat wij als volwassenen feitelijk niet meer zouden mogen spelen en geen plezier meer zouden mogen hebben. En dat is echt kul. Volgende slide. Als je naar de natuur kijkt, dan kom je dit beeld vaak tegen. Dit zijn jonge cheetahs die op de savanne vermoedelijk druk bezig zijn om te leren hoe ze moeten jagen. Met hun moeder op een korte afstand. En dat is een veilige omgeving waar ze dingen kunnen leren en dingen kunnen toepassen. Volgende slide. En dat passen ze feitelijk toe om te trainen voor dit soort dingen. Jonge cheetah die leert om antilopes te verschalken. Dus in die veilige omgeving leren ze dingen die ze nodig hebben in hun latere leven. Volgende slide. Maar wij als mensen doen dat ook. En je ziet hier kinderen die in de jaren 50 spelen op het trottoir. Maar als je kijkt naar ons als volwassenen, dan weet je zeker dat je, terwijl je over trottoirtegels loopt, je ook heel vaak zelf probeert om alleen maar op de witte of de zwarte tegels te spelen. Dat zijn je hersens die je feitelijk uitdagen om iets leuk te maken. Volgende slide. En als je bijvoorbeeld heel erg lang in de file staat en je kijkt voortdurend uit op het kentekenbewijs of kentekenplaat van een auto voor je en je verveelt je dood, dan ga je spelen met de letters en de cijfers en dan ga je of een zinnetje maken of je maakt er een rekensom van om jezelf bezig te houden. Dat is wederom een manier, zeg maar, om je brein tot spel uit te dagen. Volgende slide. Arcadekasten doen dat als geen ander. Je ziet het hier om je heen. Ik ben zelf verknocht geraakt aan arcadekasten in mijn vroege jeugd. Dat heeft me eigenlijk mijn schoolloopbaan gekost. Ik ging in Groningen vaker naar de gokhal dan dat ik naar school ging. En we hadden een super coole outfit. Een stel jongens, wij waren veel te jong, we waren 13, 14 jaar. We werden altijd geweerd uit Magic City, de gokhal in de Poelenstraat. Alleen, ik had een goede vriend, Michel Bijma, en die had een groeistoornis, een hormoonstoornis. Die was een keer zo lang als ik en die had een vette baard en die was ook 14. Dus wat we meestal deden was, we stuurden hem als eerste naar binnen. En dan vervolgens hield hij de uitsmijters aan het praat. Dan renden wij naar binnen en dan gooiden we een piekje in een spel, vaak Tetris of zo. En dan hadden ze dat op een gegeven moment door. Dan ging zo'n uitsmijter achter je staan. En als je klaar was met spelen, dan flikkerde die de deur uit. Daar word je heel erg goed van in Tetris.
Want je wil zoveel mogelijk uit je piekje halen. Dus dat was eigenlijk mijn hele introductie. En Tetris en al die andere puzzelspellen. We hebben hier, dit zijn match puzzelspellen. Puzznik, links van Taito, is een heel bekend spel waarbij je vormpjes met elkaar moet matchen. En uiteindelijk heeft die hele evolutie van puzzelspellen, die heeft geleid tot Bejeweled, die je daar in het midden ziet. Tetris is natuurlijk ook een mix-and-match spel. En al die puzzelspellen die zijn zo ontzettend geraffineerd gebouwd dat het bijzonder verslavend wordt om daarmee te spelen. Volgende slide. Tegenwoordig hebben we nog steeds te maken met vooroordelen omtrent mensen die spellen spelen. Dit is vaak het idee wat mensen hebben bij gamers. Gasten die onderuitgezakt op de bank spelletjes lopen te spelen. Maar niets is minder waar. Er is veel onderzoek gedaan naar wat nou eigenlijk het verschil is tussen een hardcore gamer. Gasten die first-person shooters spelen, zoals daar. Of casual gamers, mensen die puzzelspelletjes spelen. En de grap is dat hardcore gamers dus feitelijk veel minder tijd spenderen aan spelletjes dan casual gamers. Dat klinkt als een tegenstrijdigheid, maar, volgende slide. Candy Crush kent waarschijnlijk iedereen wel. Hier niet voor niks afgebeeld met een prachtige dame met zilver haar. Om aan te geven dat ze iets ouder is dan 18. En dat is ook de hoofddoelgroep zeg maar, van Candy Crush. En als je kijkt naar de hoeveelheid tijd die mensen spenderen om Candy Crush te spelen, blijkt dat dat ongeveer het 3 tot 4-voudige is van wat de gemiddelde hardcore gamer spendeert aan Red Dead Redemption of een gemiddelde shooter zoals Fortnite. Volgende slide. Sterker nog, als je naar de stats kijkt, dan zie je dus dat er 46 miljoen gemiddelde spelers per maand en meer dan 10 miljoen downloads in december van 2012 uiteindelijk hebben geleid tot $633.000 omzet per dag in alleen maar de App Store. Nou, en nog veel meer cijfers, dus het is ontzettend succesvol. Dat spelen een heleboel mensen. Maar stel je nou eens voor dat je al die gasten die aan het puzzelen zijn, zou in kunnen zetten om iets positiefs te gaan doen. Volgende slide. Dat is ook gebeurd met Foldit. Foldit is een puzzelspel. Wat is ontwikkeld door een universiteit. En daarmee los je puzzels op, soortgelijke puzzelspelletjes, die de wetenschap helpen. Volgende slide. Dit is een strain proteïne, eiwit, van een bepaald ziektebeeld. En wat ze hebben geprobeerd is, het is voor mensen ontzettend moeilijk of voor computers ontzettend moeilijk om 3D-vormen te manipuleren en te vouwen. Dat moet je doen met eiwitten om te kijken waar zeg maar, veranderingen zitten in die eiwitten. En dat hebben ze mensen laten doen met een simpel computerspelletje. Volgende slide. En het resultaat is het volgende. Dus wetenschappers zijn 15 jaar lang bezig geweest met het proberen te decoderen van het MPMV-kristal. Links zie je het RNA van de Mason-Pfizer monkey virus, wat erg belangrijk is in het ziektebeeld van HIV en AIDS. En vervolgens is het dat niet gelukt in 15 jaar tijd, maar met dit puzzelspelletje, met 57.000 spelers, hebben ze in 10 dagen het volledige probleem opgelost. Wat dus laat zien dat je door te gamen en door iets aantrekkelijk te maken en leuk te maken, daadwerkelijk iets belangrijks kan doen voor andere mensen en voor de wetenschap. Volgende slide. Dus, einde van mijn verhaal. Stel je eens voor wat de mogelijkheden zal niet zijn als je al dat coole game omzet in een bijdrage leveren aan onze maatschappij. Dankjewel. Ja jongens, laat je even extra horen nog even voor Tim Laning die tegen al jullie moest inpraten die allemaal aan het gamen waren. Applausje nog even voor Tim. Tim, bedankt. En zo zie je maar weer. Gamers maken de wereld beter. Waar is onze DJ? Daar komt hij nog één keer. Applaus voor DJ. Excuus, verschrikkelijk dat ik dat zei. Onze artiest, onze original artist. Karon, dames en heren.
Caron, applaus. Kijk eens aan. En dames en heren, gaan we weer even een zenmomentje inlassen. Loop vooral niet weg. Loop vooral niet weg. Kom erbij staan. Iedereen die hier nu is, graag uw aandacht voor iemand die gamet met taal. Laten we even respect tonen ook voor de dichter. Door zelf heel eventjes stil te zijn. Gaat dat lukken? Juist. Bramses, take it away. Respect Weveron. Geniet ervan. En ook te veel. Maar bedenk dat het voorbij zal gaan. Het is al goed met niets minder dan weinig. Beweging van de golven, op en neer, staan we er weer op het podium met een stilzwijgend publiek die in jou niets anders dan het eeuwige geluk ziet. Alleen dat, maar dat alleen is al te veel. Draag mezelf op beide schouders, zoekend naar tevreden luchten, zo blauw als de ogen in de zielen van de mens en zijn lotgenoten. Ook wel medemens, misschien wel vriend. Geniet ervan en ook te veel. Met weinig materie heel erg veel zeggen of met heel erg veel materie dezelfde eendracht wij zijn. Druppels in een oceaan die glimlacht. Het is in één oogopslag met liefde beslagen. Een trein volgt het spoor en dan kun je maar beter jezelf even overgeven. Alles tezamen bekijk ik vanuit mijn eentje door een raampje de verte. De verte komt dichterbij. Zij wachten op mij. Ik zeg graag veel met weinig. Zie ze allemaal kijken met hun tevreden blauwe luchten. Iedereen is gelukt. Gelukkig. Dank u wel. Applaus, dank u wel. Dit wie het fase 4 uitsturing. Maar we gaan nog terug ont overuren hier met het gamen. Ik wil onze gasten bedanken. Frank Bosman bedankt. Applaus. Aten van der Meer bedankt. Tim Laning bedankt. Die ons verteld had hoe het met gamification en games je dus een wetenschappelijk vraagstuk oplossen kunnen. En vooral even Marvin Droosma bedankt voor het leeghouden van zijn mancave. Applaus voor Marvin. En onder weekend dan is het Iepen Up Live voetbalverhalen, literatuur en voetbal. Mij onder oren Foppe de Haan en Henk de Jong. Allebei de trainers hier die het verhaal vertellen zullen. Net te missen. Tot volgende weekend. Ik zou zeggen, jongens, gooi de muziek er maar weer in. En wij gamen nog even terug tot overuren. Jim, kun je nog komen. Bedankt voor het chat. Bye bye.